Veulens, daar hebben we veel zin in. En we maken er een mooie dag van. Good morning. I'm here with Dick Brummel, who this year has become jury member. Right from me, Pop van der Meulen, aspirant inspector. My name is Louise Hompe, and we are going to start to judge a lot of falls. And we are hoping we have a successful day. Dit was de aftrap, de eerste veulen. Een veulen wat al wat rijp is. Misschien iets meer uitdrukking in het hoofd. De bovenlijn is voldoende, maar het zou nog iets sterker kunnen zijn. Het beenwerk is ruim voldoende, het is droog genoeg en lang gekoot. De stap heeft voldoende lengte en afdruk.
In de draf zouden we graag meer oprichting zien en het achterbeen wat sterker onder de massa krijgt een tweede premie. This is the result of the first fall. Could have a little bit more expression in the front, also more upwarded neck. It's the upper line is sufficient. Could have a little bit more strong back. The quality of the feet and legs is good. In the walk we saw a good length and also nice rhythm. In the trot we would like to see more uplifted front and also more strong hind leg. Gets a second premium. Nee. Nummer 2. Het is een veulen wat een iets langere hals zou mogen hebben. Verder over de bovenlijn wel voldoende. Het zou een iets langer kruis kunnen hebben. Het is ietsje neerwaarts gebouwd. Hij is wel lang gekoot, maar op de achterkoten staat hij wat steil en gaat hij soms ook overkoot. Daardoor is hij in de stap niet zo hoog gewaardeerd. In de draf had hij wel ritme, maar zou ook weer wat meer het achterbeen onder kunnen brengen. Alles tezamen een derde premie. The result of number 2. This foal could have a little bit more longer neck, has a nice head. In the upper line, the croup is a bit short. And the quality feet and legs could be better because in the hind leg it's too. And then in the walk we saw also a little bit irregularity.
In the trot, it was rhythm, but could have a little bit more strength from behind him. Heeft hij voldoende ruimte en lengte? In de draf zou hij achter meer moeten onderbrengen. Hij is achter nog wat slap. Hij krijgt alles tezamen een tweede premie. The result of number 4. Number 3 was not there. It's a nice racial type with sufficient length of the neck. It's a nice upper line, also good uplifted front, but a little bit downhill. The quality feet and legs. The hind legs are a little bit weak in the pastern. Hopefully in the future it will be better. In the walk there's sufficient room and also sufficient quality and tact. In the trot we would like to see much more suppleness in the back and also much more strength in the hind legs. But altogether good enough for a second premium.
Mooie opzet, goed terrastype. De bovenlijn is ook goed, ietsje strak in de lendenen. Het beenwerk is droog en is mooi hoogbenig en hard in spronggewricht. De stap heeft hij veel ruimte, zou de rug iets meer mogen gebruiken. In de draf zet wel mooi aan, maar om nog een wat hoger resultaat te krijgen zou hij maar voldoende kwaliteit krijgen. Een tweede premie. The results of number 5. A luxury foal with a nice expression in the head, a good racial type. The conformation strong in the back and the loins.
het resultaat van nummer 6. Een luxe veulen met een mooie opzet. Goede hals en mooi hoofduitdrukking. De bouw is ook goed. Heeft een goede bovenlijn en goede verhoudingen. Het beenwerk is ook ruim voldoende, is hard en ook goed gesteld. In de stap heeft hij voldoende ruimte. Zou nog iets meer kracht achter kunnen zetten, maar is wel mooi takmatig. In de draf heeft hij ook veel souplesse. Zou nog wel iets meer kracht mogen hebben, maar alles tezamen goed voor een eerste premie. The result of number 6. It's a nice fall with a nice expression in the head. Good upper line, good connections. Then in the quality feet and legs is good. Good hard hocks. And in the walk there's enough room and tact. Good, and also a lot of suppleness. In the trot the same. Could have a little bit more strength, but altogether good for a first premium. Congratulations. Paarden niet. Paarden? Totaal niet. Nee. Bij jullie met Nederland was ook dramatisch, hoor ik. Ja? Ja, dat hadden we van de week ook. Nou, Jan Vonden zal er een 40 neerzetten. Ja, van jou. Wat was het dramatisch? Bij ons, vakdag. Ik denk dat we niet aan 60 paarden komen. Ah, nee. Ja, het is verschrikkelijk. Niemand gaat meer Totaal. Nou, het Niemand punt gaat- is natuurlijk dat toch, als je nu ziet dat op de...
Het resultaat van nummer 7. Even de 2 microfoons even goed vasthouden. Resultaat van nummer 7. Een paard met een voldoende uitdrukking in het hoofd. Zou iets meer nek mogen hebben. De bovenlijn is voldoende. Het kruis is iets afhellend. Het beenwerk is wel droog. Maar het zou ietsje beter gehoekt kunnen zijn. Het is ietsje sabelbenig. In de stap heeft hij ruim voldoende tact. En ook mooie ruimte. In de draf vinden we dat hij achter toch meer onder moet brengen. En ook wat constanter moet zijn in zijn tact. Maar alles tezamen krijgt hij een tweede premie. The results of number 7. The racial type is sufficient, could have a little bit more longer pole. In the conformation, could have a little bit more straight croup. It's a little bit sloping, but it's also in the back. It's okay. Then the quality feet and legs is dry, but a little bit sickle-hocked. In the walk, there's sufficient room and also tact. In the trot, we would like to see more regularity and more strength in the hind legs. Altogether good for a second premium.
Inmiddels zijn we bij de Merrieveulens aangekomen, nummer 8. Sorry, nummer 9. Nummer 8 was afwezig. En veulen wat opvalt door de mooie halsvorm en de goede uitdrukking in het rastype. In de bovenlijn zouden we graag zien dat de lendenen wat sterker zijn. Die zijn toch wel wat week. Het beenwerk is correct. De stap zou die het voorbeen wat verder weg mogen zetten en ook wat meer doorzetten in het achterbeen. En het draf is vlot, maar we missen het zweefmoment en alles tezamen goed voor een tweede premie. The results of number 8 was not there, so we are starting with the mare foals. Number 9. Very nice in the upper line and also good expression in the head. The racial type is very good. The conformation, the upper line, we would like to see more strength in the loins. They are very weak. The quality feet and legs is good and correct. In the walk, we would like to see more use of the front leg. Was a little bit short in the front leg. And the hind leg also a bit more active. And in the trot it was sufficient, but we missed a little bit the moment of suspension. But because of the nice racial type, it's getting a second premium.
Is Veulen? Mary. De Mary. Of hij knijpt zich af. Een rare, hè? Loopt het zo gek. Nou ja, dan moeten we gaan kruisen, hè? Grapje. Ja, vind ik ook. De resultaten van nummer 10. Een veulen wat iets meer uitdrukking in het hoofd zou kunnen hebben. In de bovenlijn zou die wat sterker moeten zijn. Het beenwerk is ook wat week gekoot en ook wat gehoekt in het achterbeen. Maar het compenseert wel in de stap en de draf, omdat hij dat goed doet. Hij stapt goed en hij draaft ook met voldoende tact en ruimte. En daardoor compenseert hij de andere punten en krijgt hij een tweede premie. Oh. The results of number 10. It's a foal could have a little bit more expression in the head and the neck. The upper line is weak and also quality feet and legs. A little bit weak in the pastern and also too sickle hocked. But the trot and the walk were good with sufficient room and also strength. That's why this foal gets a second premium. Ja, maar die van haar krijgt helemaal net niet uit. Ja, nee. Ik denk net dat dat een wordt, hoor. Ja, maar waar moest hij dan heen halen? Geen hengst, hè? Ja. Nee, dan wordt het zo wel op een lijn. Ja. Dan wel. Nou ja, ik ben hier nou heel ik ben een foto van mij, dus die keuring van die bos, die kan dus, die ben je er heel bij wel. Maar dan maak ik, ja, van die had ze doen echt wat. Ja, maar die krijgt nog net vaak. En dan voel ik er even niet aan en iets meer. Ik denk dat ik claim in dat hun echt claim in is, hoor. Dus, ja. Ja, dat vind ik.
Resultaat van nummer 11. Een veulen wat iets meer uitdrukking in het hoofd en in het front zou mogen hebben. Wel goed gelijnd is, goede bovenlijn, soms ietsje strak. Beenwerk is voldoende droog, maar is wel ietsje koehakkig. In de stap heeft hij wel ruimte en ook wel kracht in het achterbeen. En in de draf heeft hij mooi zweefmoment en ook mooi krachtig achterbeen. Alles tezamen goed voor een tweede premie. The results of number 11. A fall could have a little bit more expression in the front, more uplifted, and also in the head could have a little bit more normal head. The upper line is good. The connections are okay. The quality feet and legs is a little bit sickle-hocked. Also a little bit steep in the pastern. And then in the walk, a good length and sufficient strength. And in the trot, a lot of moment of suspension. And a good use of the hind quarter. Altogether good for a second premium.
resultaat. Het geluid moet even aan. Het geluid. Ja, gaat ie? Ja. Het resultaat van nummer 12. Meteen als het veulen binnenkomt, dan zie je dat het een luxe veulen is met een hele mooie opzet. Ook de bovenlijn en de bouw is mooi, goed in verhouding. Goede bovenlijn, mooie kruislengte. Beenwerk is droog. De stap heeft hij veel ruimte en mooie takt. In de draf zet hij wel mooi aan. Zou hij nog wat actiever in het achterbeen mogen zijn. Maar gezien de overige kwaliteiten krijgt hij een eerste premie. Gefeliciteerd. Result of fall number 12. Yeah, if you see the fall is getting in, it's a luxury type. Very nice expression in the head and also good upper line. Confirmation, good connections, good in the back. The quality feet and legs are dry and good length. In the walk, a lot of room and good tact. In the trot, we would like to see a little bit more action in the hind quarter, but altogether good for a first premium. Congratulations.
Resultaat van nummer 13. Veulen wat iets meer uitdrukking in het front mag hebben, wat langere hals, is ietsje zwaar in het front. En zou voor zijn leeftijd ietsje meer ontwikkeling mogen hebben, is iets beknopt in zijn bouw. Beenwerk is erg koehakkig en ook wat week gekoot achter. De stap is voldoende, voldoende tact, maar zou wel meer resoluut mogen zijn. In de draf heeft hij wel een mooi zweefmoment en heeft hij ook een ruimte. Maar vanwege de kwaliteit van het beenwerk krijgt hij een derde premie. The results of number 13. A fall could have a little bit more expression in the head and the neck. The neck is a bit short. For his age, could have more development. Is also could have more longer lines. The quality feet and legs, it's co-hocked, seriously co-hocked in the hind legs. That's not so good. In the walk, it was enough tact, but could have more room. In the trot, there was a moment of suppleness and also good use of the hindquarters. But because of the quality feet and legs, today a third premium.
Resultaat van nummer 14. Een veulen wat in zijn totaliteit wat luxe mist. Vooral in het front en het hoofd miste de Friese opdruk. In het bovenlijn zouden we graag het kruis wat langer en minder afhellend zien. Het beenwerk is voldoende gesteld en ook voldoende droog. In de stap zou hij meer buiging in de sprong moeten laten zien, is wel voldoende tact. En in het draf is eigenlijk hetzelfde. Het is wel vlot, maar mist de draging en het zweefmoment. Vandaar dat het veulen vandaag een derde premie krijgt. The results of number 14. In totally this fall misses luxury. It's a little bit flat in the head and also a little bit heavy in the neck. The upper line is not so good. The croup is very sloping and also short. So that's why the use of the back is a little bit a problem. The quality feet and legs is sufficient. In the walk we miss the quality of the hocks. It's a little bit stiff in the hocks and in the walk, but it was a bit tacked. And in the trot it was a quick rhythm, a little bit too high rhythm, but sufficient. But altogether this foal gets today a third premium.
Resultaat van nummer 15. Een veulen wat meer lengte in de hals zou mogen hebben, wel voldoende uitdrukking in het hoofd. De bovenlijn is wat strak in de lendenen, wel goede verhouding. Het beenwerk is ietsje gehoekt. De stap zien we graag meer ruggebruik, meer souplesse en ook meer buiging in de sprong. In de draf is ietsje hoog ritme. Af en toe zet hij nog wel lekker aan, maar hij zou ook wat meer souplesse in de rug mogen laten zien. Alles tezamen goed voor een derde premie. The results of number 15. A fall misses a little bit expression in the head, is short in the neck. And also in the poll, in the upper line, the loins are a little bit too tight, but the connections are sufficient. The quality feet and legs, it's a little bit sickle-hocked. In the walk, we would like to see more activity in the hindquarters and also more length in the stride. And in the trot, we would like to see a little bit more suspension and suppleness in the back. Altogether, a third premium.
Veulen nummer 17. In zijn front zou hij ietsje meer lengte en iets meer Friese opdruk kunnen hebben. Maar wel voldoende uitdrukking in het hoofd. De bovenlijn is iets week en ook zou die wat langer gelijnd mogen zijn. Het achterbeen is wat koehakkig en ook wat sabelbenig. Maar waardeert zich op in de beweging, want in de stap en in de draf heeft hij veel ruimte en ook voldoende kracht. En daardoor krijgt hij een tweede premie. Het resultaat van number 17. In the total expression could have a little bit more length in the neck. Could have a little bit more uplifted front. In the conformation it's a bit weak in the back. And quality feet and legs, wat sickle-hocked in the hind leg. But in the walk and the trot, it has a good activity and also a nice moment of suspension in the trot. And that's why this foal gets a second premium.
Resultaat van nummer 18. Een goed ontwikkeld veulen. Dus echt, of ruim ontwikkeld. Zou in de hoofd wat meer uitdrukking mogen hebben. Ietsje zwaar in de hals. Sterk gebouwd. Bovenlijn is goed, ietsje neerwaarts gebouwd. Het beenwerk is goed gesteld. In de beweging zouden we graag wat meer balans en wat meer soepelheid zien. Zowel in stap als in draf. Maar alles tezamen goed voor een tweede premie. The results of number 18, strong developed and also good developed for his age. A little bit heavy in the neck. Could have a little bit more expression in the head. A good and strong build. A little bit downhill. Quality feet and legs is good. Is dry hocks and also correct. In the walk and the trot we would like to see more balance and also more activity. It was with tact, but we would like to see more uplifted fronts, more strength from the hindquarters. So altogether good for a second premium.
de resultaten van nummer 19, het laatste veulen in de baan. Een royaal ontwikkeld veulen met voldoende rasuitstraling zou nog iets meer lengte in kunnen hebben. Het is wel een hoogbenig veulen met wel een goede bovenlijn. Het beenwerk zit wat foutje op de rechte sprong. Het is wel lang gekoot, ietsje koehakkig. In de stap missen we de takt. Regelmatig is het wat stug. In de draf heeft hij ruim voldoende ruimte, maar vanwege de stap krijgt hij een derde premie. The results of number 19 is the last fall. It's racial type sufficient. It's good developed fall. In the conformation, it's okay. It's a nice upper line. The quality of feet and legs and the right hock is a little bit insufficient. And in the walk, it's a little bit irregular. In the trot could have room, but could have a little bit more activity. But because of the quality of the walk, it's only a third premium today. So we have a pause from half an hour because the falls are away and the older mares have to be measured. So what is the time at this moment? In half an hour we start again. Doe maar even geluid aan. We hebben de veulens gehad. We hebben nu een half uurtje pauze om de baan even weer wat in orde te maken en de paarden te meten. Over een half uur zijn we er weer. Dank u wel.
hoor. Heet het wel ook gezet? Ja, nee, maar wij gaan daar staan en dan daarna gaan we hier. Ja, oké. En dan in de dracht gaan we in het midden staan. Ik doe het.
na het rekenles ook goed in de deur. Reken maar op het zetten. Maar hij richt de andere kant op. Ja, hij staat nu op de jury en die mogen ze eigenlijk niet horen. Ja, dat staat in de luister. Ja, hij richt heel direct.
Sorry. Maakt niet uit. Sta je mooi in beeld. Mooi beeld. Ja. Zo kan ik dus als ik daar ga staan, een zonneven. Oh ja. Bedankt voor de tip, want Ja. ik heb meteen gebeld en dan zit het weer. Oh, leuk. Wij zijn verder gegaan met rubriek 5. De premie. Even kijken of die doet. Gaat hij doen? 1, 2. 1, 2. Ja, ik wacht. Ja, 1, 2. Ja, gaat hij doen? 1, 2. Ja, ik heb hem niet uitgezet in ieder geval. Brandt er een lampje op de microfoon? Gaat hij het nu doen? Nee. Misschien is hij uit hoor. Eén keer kijken. 1, 2. Ja, hij doet weer. Het knopje moest even aan. We hebben hier de rubriek nummer 5. Premie van 4 jaar en oudere veulenboekmerries. 2 mogen er terugkomen. En dit paard kan helaas niet terugkomen. Een paard met een royaal gebouwd. Met een lange hals, een lichte hoofd-halsverbinding. In de bovenlijn is hij wel goed, maar het kruis is erg afhellend. En het probleem is eigenlijk het beenwerk en de stap. In het beenwerk is te sabelbenig en is ook wat week gekoot. Voor een jong paard is dat toch wel een probleem. En in de stap zien wij ook onregelmatigheid. Dus ja, dan is helaas het doek gevallen. Kan die niet worden opgenomen vandaag. In de draf liet hij wel een mooi beeld zien. Met goed achterbeengebruik. Maar vanwege de beenwerk en stapkwaliteit kan die vandaag niet worden opgenomen. We have started with the rubric 5 for 4 years and older full book mares. 2 horses are coming back, number 20 and 21. But number 22, the height is 1.65 meters. It's a horse, a big horse, good developed, with a long neck and also light head-neck connection. The upper line is okay, but the croup is too sloping and short. But the problem with this horse is the quality of feet and legs, too sickle-hocked and very weak in the pastern for a young horse. And also in the walk we saw irregularity. In the trot it was nice hindquarters, but because of quality feet and legs and the walk, we cannot take it in a stud book today.
De uitslag van deze rubriek. Bovenaan geplaatst is nummer 21, sorry. Een paard met een lange hals. De nek zou ietsje langer kunnen zijn. Is wel ietsje gerekt in de bovenlijn. En ietsje neerwaarts gebouwd. Maar verder wel hecht in de verhoudingen. Het beenwerk is voldoende van kwaliteit. In de sprong zou hij wat meer buiging mogen laten zien. In de draf liet hij een mooie takmatige draf zien met een goed achterbeen. Liep ook heel gemakkelijk, zou nog wat meer kunnen oprichten. Krijgt vandaag een 3e premie. Gefeliciteerd. En dan hebben we nummer 20. Sorry, 21. Een paard met voldoende lengte in de hals, voldoende bovenlijn, ietsje gerekt. Het beenwerk is voldoende droog. Zou in de stap wat resoluter mogen doorstappen, is wel takmatig. In de draf liep hij wel gemakkelijk en vanwege de kwaliteit van de draf en de ras krijgt hij een 3e premie vandaag. So the premium of 4 years and older mares, number 20 on the first place. And we see a little classical type. We see a little bit short neck, but a little bit heavy, but a long croup, horizontal build, a little bit weak in the pastern, but sufficient in trot and walk, and that's why it gets a 3rd premium. And the height is 1,60 m. Then number 21 is 1,58 m. A horse with a long neck, little bit short in the poll, a bit long in the back, and a little bit downhill. The quality of feet and legs is dry. Could have a little bit more suppleness in the hindquarters with the walk. In the trot, we would like to see that it's a little bit more upward, but it was strong and enough tact. That's why she gets a 3rd premium. Congratulations.
Ja. Dit paard is de enige 3-jarige die vandaag gekeurd wordt. Het is 1,63 meter. Een paard een langgeleide merrie met een lange hals. Zou in het hoofd iets meer uitdrukking kunnen hebben, maar toch een mooi Fries typische hals erop. De bouw is de bovenlijn wel voldoende, maar de kruis is erg afhellend en ook erg kort. Is wel opwaarts gebouwd. Beenwerk is van voldoende kwaliteit. Is ietsje te gehoekt in het achterbeen, maar voldoende kwaliteit in de sprongen. De stap hebben we een tijd naar moeten kijken, omdat de regelmaat af en toe miste. Dus het was al een beetje kort en stug, zou meer buiging in de sprong kunnen laten zien, maar is af en toe ongelijk. De draf heeft wel activiteit in het achterbeen, zou wat meer draging mogen hebben, misschien ook nog wat meer oprichting, maar wel voldoende tact. Maar vanwege de kwaliteit van de stap wordt hij vandaag opgenomen zonder premie. This is the 3-year-old Volbook mares for taking in a studbook or star. This is number 23. Height is 1,63 meter. It's a long-lined mare with a long neck and sufficient racial type. In the conformation, it's upward build, good upper line. Only the croup is very sloping and too short. The quality feet and legs is sufficient. In the walk, it was a bit short and also could have more suppleness in the hind legs. And there were but problems with the tact. It was not regular always. In the trot, we saw a good trot or sufficient with good hindquarters, but it misses a little bit uplifted front. But because of the quality of the walk today, the horse is taken in a studbook without premium. Lukt het dan een beetje? Ja. Af en toe even een rustmomentje als ze stilstaan. Even kijken of niet? Kan wel zien. 25. Oh. Dat is iemand toch? Is wel weer veel erg geweest? Dat doet bij mij niet. Oh. We doen nog even het beste, meer kunnen we niet. Nee. Van kwaliteit paarden moet ook wel zijn. Ja.
loopt dan allemaal goed aan. Ik heb helemaal zin in. Ik kan het eerst doen. Ja. Dus voor de rest is gewoon kwaliteit van het paard. Ja. Kunnen wij niet doen. Nee, nee, klopt. Ja. Ja. Op zich, als je het eenmaal weet, dan doe je het ook automatisch. Hoef je niet meer na te denken dit. Nee, Dus dan moet je gewoon volgen. gewoon volgen. Af een beetje inzoomen, af een beetje uitzoomen. Inderdaad. Dat is wel prima. Hop.
soms even hun benen strekken of zo als je zo lang staat. Kun je beter even een stoel pakken? Dat kan ik niet meer zien. Hè. Ja, nog 2 paarden of zo. Wat leer je voor cameraman of niet? Ja, ik ben geslaagd voor de opleiding. Voor, ja, ze noemen het AV zeg maar, dus audio, video. Nou ja. Dus ik heb een opleiding gedaan in Groningen. En nu doe ik een beetje zelfstandig klusjes. Leuk jongen. Ja. Doe je alleen dit? Ook Nee, van alles. Ook, huwelijke. ja, bruiloften, promotievideo's, van alles eigenlijk. Livestreams. Ik heb een tijdje geleden voor Martini Plaza, zit in Groningen, theater. Heb ik ook een soort balletvoorstelling gefilmd. Niet dat dat heel leuk is, maar Ja, je doet wel is van wel alles. leuk. Ja, Heel variabel. ja, dat wel. Je komt overal. Ja. Ik ga nu niet weer veranderen. Nee. Ik jullie dan niet een bootje krijgen. Maar heel administratie niet doorzien. Hè? En ik slaap dan zondag even. Van maandag, dinsdag graden. Dinsdag 22. Dinsdag weer Volgens mij niks ergens gebeurd. Nee, ik alleen maar je hebt een media erachter staan. From Harry? Ik ga in de mooie beest. Kom wel in de door. Ja, dat is goed. Oh. Oh, niet nog een keer. Ging allemaal net goed. Ja. Geen zand erin. Nee, ja, een beetje erop. Maar dat is,
We hebben 3 paarden gekeurd voor de 4 jaar en oudere stamboekmerries voor graadverhoging. En we hebben 2 paarden terug. Dit paard, nummer 26, is 1,66 meter. Het is een paard wat royaal gebouwd is. Ietsje onderhals, het wat overbouwd, wat hoog in het kruis. Beenwerk zou iets droger mogen zijn, dus verder wel van voldoende kwaliteit. Alleen, we hebben wat problemen met de stap. Eigenlijk was hij steeds kort lang, dus niet gelijk achter. In de draf was hij wel regelmatig, maar doordat hij in de stap niet regelmatig was, krijgt hij vandaag geen premie. The results of number 26, 4-year and older studbook mares. Number 26 is height 166, has long lines, long neck, and sufficient in the racial type. The upper line is a bit high in the croup and a little bit downhill build. In the quality feet and legs is sufficient, could be a little bit drier in the hocks. The walk was irregular, so it was short long, and it was constantly like that. And the trot was regular, but could have more action in the hindquarters. But because of the quality of the walk, today no premium. We hebben 2 paarden terug van de 3. Dat is altijd mooi. Nummer 24 is 1,59 meter. Heeft veel rastypen. Ook mooi behang en ook een sprekend hoofd. De bouw is ook voldoende met een opvallend lang kruis. De beenwerk is van voldoende kwaliteit. Iets kleine hoef, ook ietsje nauw, maar verder de spronggewrichten zijn goed. In de stap zou hij iets meer souplesse mogen laten zien. Dus ietsje meer buiging in de sprong, iets meer ruggebruik. En in de draf had hij was hij een beetje op de voorhand. Zou hij ietsje meer kunnen gaan zitten. Maar alles tezamen goed genoeg, vooral door het mooie rastype en de goede bovenlijn, krijgt hij een 3e premie vandaag. Dan paard nummer 25. Die moeten we hebben. Ja, paard 25, die had wat spanning. Dus we hebben hem ook lang de tijd gegeven om zich te laten zien. Een paard met een jeugdige uitstraling en voldoende halslengte. De bouw is goed, ietsje steile schouder, maar ook weer een mooi lang kruis. Het beenwerk is voldoende van kwaliteit en ook een goede stand. In de stap was hij dus erg gespannen, maar toen hij in de groep terugkwam, waren we toch overtuigd van zijn kwaliteit in de stap. En in de draf had hij heel veel swing en goed gebruik van achterbeen. Vandaar dat hij vandaag ster wordt met een 2e premie. Gefeliciteerd.
Oh ja, paard nummer... Nou, maakt niet uit. Oh ja, laat maar. Dan paard 25, 25. On the first place. It's a good racial type. Also a lot of used expression. Also the upper line is good with a long group. Quality feet and legs is more than sufficient. In the walk we took some time for the horse because it was very tense. But in the group she was walking good and regular. In the trot a nice hind leg and a good uplifted front. So start with a second premium. Nee, hoeft niet aan. Hoeft niet aan. Want ik ben nog één paard. Ja. On the second place in this group, it was number 24. Is height 159. Very nice racial type. Good upper line. Quality feet and legs sufficient. But in the walk and the trot must have more suppleness, more use of the back. And that's why she gets today a third premium. Volgens mij zijn dit vliegtuigen toch geboren. Zo klonk het wel, ja. Heel warm is dit. Hemelsbreed. Zou bij Drachten zijn we nu toch? Ja, Drachten, Leeuwarden. Drachten dicht bij Kolm. Ja, dat is 20 minuten vanaf Leeuwarden, denk ik.
zo ver. Hey. Nou. Ja, we zijn wel weer aan het laatste paard. Een hengst met rasuitstraling, heeft een mooie lange hals, zou het hoofd iets edeler kunnen zijn, ietsje zwaar in de onderhals. Goede bovenlijn, iets afhellend kruis, maar opwaarts gebouwd. Jeugdige uitstraling. Beenwerk is iets week gekoot voor, mag ietsje rechter gesteld zijn. Voldoende kwaliteit verder. De stap, hij was wat druk, maar heeft toch wel een goede stap met een actief achterbeen en ook voldoende lengte in het voorbeen. In de draf heeft hij veel swing, heeft hij mooi voorbeen en een goed gebruik van het achterbeen. Zou zijn hoofd nog wel ietsje meer mogen afbuigen. Hij heeft de neiging om even zijn onderhals uit te drukken. Maar toch een hele mooie vertoning, een mooie verschijning. 1,65 meter is de hengst. En hij wordt vandaag ster. The last horse of the keuring, a stallion. It's a horse with used expression, with enough expression for the racial type, with a small head, could have a little bit more noble head, but a good racial type. In the conformation, it's good upper line, upwards build, enough withers. The walk has a long stride and sufficient activity, and in the trot there's a lot of action in the hindquarters, a nice front leg. So altogether the stallion will be star. Congratulations. Alleen in buitenland, we zijn in Friesland. Ja, doe maar. Ja. Heb je bedankt? Ja, gewoon. 1, 2, 3, komt ie. Nog een keertje. En even die mannen er ook bij, maak in een groepsfoto. Wat heb jij er een bij? Heb je er een bij? Nee. Ja, dat is hij, joh. Moet dit weg? Hier zit in paard. Moet die weg? Ja, daarom. Dan moet je kijken hoe sterk die tuinman is. Moment, ik heb nu met bal. Ja, dat aan Anke. Ja, even lachen allemaal. 1, 2, 3, komt ie. Ho. Nu nog één voor haar, ken dat? Even jullie alleen, even zonder. Marije maakt het even. Daar komt ie. Ja, nu nog één voor. Wil je hem er nog één keer bij? Eén keer erbij en dan even een foto van haar. Even Marije. Sorry. Ja, ja.
afsluiten? Ja. Hoeft niet met microfoon of wel? Met de speaker. Oké, doe maar even. Ja? Dit zijn we gekomen aan het eind van de keuring. Met mooie resultaten. 2 eerste premies Veulens. Een merrie die ster geworden is. En op het eind nog een hengst. Gefeliciteerd met de resultaten. En binnenkort is er weer, zaterdag is er weer een keuring. En we wensen u een goed seizoen. Ja. So this was the end of the curing here at Bosma in Columbuswaag. Good results, 2 first premie foals, 1 mare who was getting star and 1 stallion. So we had a good day with good weather and hopefully you will look again at the live stream next Saturday. Nou, dat ging met die 2. Ging prima. Dat is wel prima. Ja? Ja. Het is soms een beetje lastig, want ja, buiten komt het lees, als het Engels is en dan geef je natuurlijk van, oh deze is dan voor de camera. Ja, maar wel te verstaan. Ja, dan doe ik het gewoon wat harder. Oh, dat is goed. Nou, toch een jas, hè? Ja, mijn jas. Eentje nog. Echt tuurlijk. Oh, met de merrie. Ja, ja. Tuurlijk.